Dit is Vastelovend in Pelamaas. Tot en met de Vastelovend elke week te zien met het laatste Vastelovensnijs. In deze uitzending het uitkomen van het Boerenbroelofsgezelschap in Kessel, het jeugdprinsentreffen in Heljedurp, maar eerst natuurlijk het LVK. Welkom mensen op het 40ste LVK hier in Venrooy, waar we te gast zijn in een van die grote evenementenhallen. We gaan kijken wie de breukjes er vanaf kan brengen. Ze mogen dadelijk als een van de eerste beginnen, maar ze hier eens even binnenkomen in het druiligere Venrooy. De avond begint met het winnende nummer van vorig jaar. Springen spanwonnen met als Vastelovend Limburg Binnenveld. Een nummer van Mark van Mullekom uit Helje en Bas Keltjes uit Neer. En dan is Kapel aan de beurt. De breukers trappen de liedjeswedstrijd af met Heuk maar in. Het liedje wordt gemaakt door Mark van Mullekom, Robert Jansen. Voor de derde keer in de LVK-finale, René en Lutke Scheren. De breukers met Heuk maar in. Kom nou en heuk maar in, van de Kumis grote stad. Was alle kroegen samen pleinen samen plat. Kom nou en heuk maar in, schonkelijk goede not. Uren zijn echt van Limburgslijn, een dikwas mot. Jo, dit roet, gebreid, geheuk is puur geluk. Voor jou en We hebben mogen openen. Aan het begin hadden we zoiets van als eerste. Maar dat was geweldig. Ik heb nog steeds kippenvel ik eraan terugdenk. Echt helemaal top. Ja, we begosten en de zoeks langzaam, de wals die ging van links naar rechts. Dus ja. Ja, maar dat is ook zo hetzelfde, zo wel te wachten op een welsker. Het ging van links naar rechts, van voor naar achter. Helemaal. Dat moet ik wel zeggen, dat is sorry. Keileuk, echt keileuk. En ook Kapel zien de andere 19 finalisten aan de beurt. Straks meer over het LVK. Want terwijl het LVK volop bezig is, wordt in Heljedurp het jeugdprinsentreffen gehouden. Zo'n 700 jeugdige Vastelovensvierders kwamen bij elkaar om een feestje te bouwen. Vanavond is het jeugdprinsentreffen van Noord- en Midden-Limburg. Een grote grens hebben we niet, een precieze grens. Waar alle jeugdprinsen der wereld kunnen komen. En dit jaar is het in Heljedurp voor alle jeugd. Ja, hij is eigenlijk gewoon kennis gewoon vierste. Ja, gewoon dat ik bewijzen als dorp zien dat ze eigenlijk carnavalsgek bent, dat je echt vooraan staat overal. En natuurlijk mocht de jeugdprins van Durp, Prins Jasper, niet ontbreken. Nou, ik ben Jasper Riesen, ik voetbal. Ik zit in de vierde op Atheneum en ik 4 keer carnaval. Ik ben Stefan Berlo, Jasper is een adjudant. Ja, voetbal ook en ik zit ook in de vierde. Wat vind je ervan dat het dit jaar in Helje wordt georganiseerd, het jeugdprinsentreffen? Ja, dat vind ik natuurlijk super schoon. Want ja, dan hoeft ze niet met de auto erheen en dan kan ze lekker lang blijven. Dus ja, dat is wel fijn. Vanavond zijn er 24 jeugdprinsen plus verenigingen. Dus een gooi 700 jeugd en daar hebben we de begeleiding nog niet eens metgeteld.
Ja, we hebben dan een paar jaar terug ook mogen organiseren en ja, dat waren ook schoen. En nu zijn we weer uit de loting gekomen dat we dat weer mogen doen. En dat vinden we natuurlijk fantastisch. En we proberen gewoon weer als dorpskuus de vrijheid te geven dat iedereen kan komen die dat willen. En dat ze gewoon een feestje kunnen gaan maken, dat het heel leuk wordt. Nou, ik verwacht een super schoon en vastelovend, flink feesten en gezellig hebben in Apollo. In Kessel wordt zaterdag het Boerenbroelofgezelschap bekendgemaakt. Hier is voor het Broedspaar 2016, Jolanda en Ed. Ed van Voort en Jolanda Willems waren op carnavalsdinsdag in Kessel in het onecht verbongen. Kijk ze stralen. Stralend middelpunt als toekomstig Broedspaar 2016. Ik voel me vereerd dat ik mag aankondigen dat Ed van meester Piet van Boukes Tij en Nelly van Sturmelij en Min Oetedonk gevraagd heeft aan Jolanda van Scheek van Smoel Piet en Min van Trui en Louis van Oppeheers om het te trouwen. En mij te eer om haar vanavond alvast te verloven. Een applaus voor Ed en Jolanda. Ga eens op de zuigen! Wat doen ze? We zien terug op het LVK 2016 in Venray. De Breurkes hebben net als de andere 19 artiesten een geweldig optreden gegeven. Maar wem gaat er met de Bertha Paulussen trofee naar huis? Gezellig hier in Venray, geweldig. Allemaal leuke liedjes, helemaal tof. Ja, Wie zingt het? Ik vind het geweldig, jee. Wat is je favoriet? Björn van Berkel. De winnaar volgens zich? Springerspan. Zo'n nummer van de Breurkes, hè? De Breurkes. Heuk maar in, Panningen. Niks op, dat is een prachtig nummer. Ja, en een breedse jong er ook bij. Hoe ze vanavond in op de zittingen te zitten? Nee, ik sta liever. De BC, wat vond ik het schoonst, hè? Ten Oede W3. Het is mooi in Venray. Het is mooi in Venray, maar nu zien wij Peel en Maas, uit Panningen. Ja, uit Panningen. Maar je hebt die ook in de Peel en Maas, hè? Ja, zeker. En welke was er nou het eerste? Wie nou het eerste werd? Ja? Ik vind het moeilijk. Ik vind er heel veel goed, maar ik denk, ik hoop Venray natuurlijk, maar ik denk La Bamba. Dames, wij hebben eigenlijk zo prachtig gesminkt. Je mama, Janine Verlinde. De mam heeft dat weer moeten doen. Allemaal. En heeft hij dat zo in een keer gedaan? En zo uit de hang of met een schabloon? Nee, uit de hang. Uit de hang nog wel. Maar dan wist je misschien wel van een appelenboer, of niet? Nee. En dan weg het er winnen vanavond. Tuurlijk. Allemaal. Ja, allemaal. Nog het stemmen is duidelijk dat de Breurkes 17e waren.
Spik en Span wint voor de tweede keer op rij het LVK. De Breurkes 10 punten hij is in totaal gekregen. Ja, en de winnaar Spik en Span. Met natuurlijk ook een beetje Pielsbloed erin. Want natuurlijk Mark van der Munnekom en Bas Keltjes. Die hebben de nummer gecomponeerd. Voor jou en ik, voor Spik en Span. Met kampioenen van de nacht. Ja, 2 keer heb ik nooit gedacht. En maar gewoon niet. Ja, wij wel gehoopt. Maar als je er 2 keer achtereen moest beleven, dat is onwerkelijk. Ja, wat is nu het geheim? Ja, wat is het geheim? Hè? Dat is moeilijk. Hè? Vorig jaar toen we gewonnen waren, toen zaten we bij jij en bij Bas in de kamer. En we wisten eigenlijk niet waar we moesten beginnen. Hè? Wat ga je ze dan maken? En nou dat zo'n nummer wat de ganse zaal op een kop heeft gezet. En toen op een gegeven moment hadden we een idee. En toen was de intro er. En op een gegeven moment dan vallen alle puzzelstukjes in elkaar. En als ze dat nou dan, zuus op zo'n bühne, dat zo'n ganse zaal, dat nummer, helemaal mee uit. Ja, dat is het weer. Het ganse land leek al te slopen, maar hier Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. We willen niet naar huis vandaan, schouwen eens aan bovenaan. We spelen Wie wilde nu om de tweede keer dit trofee weer mee naar huis te nemen? Nog heel raar moet ik zeggen. Dan ben ik, ja, heel vreemd. Ik heb dat de hele tijd met rondjes met dat beeld. Dan moet ik maar weer met terugnemen. Dat is helemaal niet erg, want goh, ja nee. Ja, ik weet het nog niet, ik bevat het nog niet moet ik zeggen. Dat is niet dat morgen komt of straks in de bus. En, goh. Kampioenen van de nacht. Wie is het beeldje om dat weer vast te houden? Ja, we hebben het 3-4 uurtjes moeten inleveren en nu hebben we het weer in de handen. En ik zei al, zoals zei ik ook al, het is al een eer om hier te staan bij de beste 20. Er zijn meer dan 200 liedjes en dat ze daar uitgekozen wordt. En we hadden echt ongelooflijk voor gehad dat dit ons weer mocht overkomen. Dat is zo'n eer, echt een eer. Hey, kampioenen, hoe was het vanaf? Dat was niks een idee, want ik ga de zin van het ganse land liggen al te slopen, maar hier in Limburg is het open. En ik denk dat is geen eerste zin, zeg maar. De komiek van iets met kampioenen. Wat is, ja, ik denk, ja, slopen. Iedereen is aan het slopen, maar weinig niet. Ik denk, ja, dat is het nacht. Kampioenen van de nacht zijn een beetje samenwerking. Toen zien we de markt gegaan, het markt daar de melodie aangehangen. En ja, toen was het een plekje rond, ja. En dat gecombineerd met de melodie die er lag van het OO-stuk, compleet. Ja, het pas je goed in heen. Hij heeft er al een beetje het idee van. Ja, dit kost wel eens heel chic geworden. Maar dan moet het nog voor de studio, dan moet het ingezongen worden, dan moet het nog gepresenteerd worden. Ja, dan heb je nog heel veel stappen te nemen, zeg maar. En, Ja, maar die mannen, wat die klaarmaken aan melodielijnen en aan tekst, dat is gewoon geweldig. Echt, daar kan PLM echt trots op zijn. Geweldig, die jongens, dat zijn van die energieke, hyperactieve podiumbeesten. Het is gewoon geweldig om naar te kijken, echt leuk. Ja. Nu maak je ook al zelf heel veel muziek, je doet ook heel veel in de muziekindustrie zelf ook. Als we nu naar die nummers kijken, is de Vesselovens muziek aan het veranderen? Ik denk het wel, joh. Want in de auto op de Herenweg huurden we allemaal de winnaars van de afgelopen jaren. Echt van de jaren 80, 90, 2000. En dan merk je toch wel dat er een schuiving in is. Ja? Meer uptempo, bepaalde wisselingen en zo. Ja. Roland, ook meegedaan genoten? Jazeker, dat is toch een eer om erbij te mogen zijn, of niet dan? Dat wel heel zeker. Ik vroeg net aan Karin of de muziek nou echt aan het veranderen is. En ja, ze kost dat wel een beetje beamen, maar ja, toen zit ze ook dagelijks in de studio. Wie merkt zich dat? Ja, dat is zeker, ja. De muziekstijlen veranderen. Wat Spik en Span nou gemaakt heeft, zo'n soort nummer in deze stijl en dat arrangement heeft nog nooit gewonnen. Dus ja, dan merk je duidelijk dat het veranderen is. Dus, en positief. Een 17e plek dus voor de Breurkes uit Kippel. Ik ga sowieso al Spik en Span als winnaar voorspeld. Ja, 10 punten, ik ga je er iets meer van verwacht. Maar zo'n geweldige avond, zo'n geweldige zaal, zo'n geweldige organisatie ben ik heel tevreden. Het heeft wel veel spaas gehad vanavond. Sowieso. En dan gaat het om, hè. Uiteindelijk gaat het om de spas. En we hebben net het geregeld van Bas Keltjes tegen het samen met Mark van Munnekom die gewoon een nummer voor ons schreven. Misschien dat dat helpt.
kampioenen van de nacht. Ja, het gaat zeker lukken en ook van het LVK. Dankjewel. Kampioenen van de nacht. Kumpel op neer naar Hoeskola. Kampioenen van de nacht.